Yes, cassavepannenkoek aan het maken. Hierin heb ik kaneel gezet, kokosmelk, cassavemeel en een klein beetje suiker, een beetje melk. Zo, ik heb ook lekkere lumpia's gebakken. Ziet er toch heerlijk uit. Lekker lumpia met ketchup. Die lumpia heb ik zonder ei gemaakt, hè? En kijk hoe lekker en krokant het is. Oké, ik heb een pudding gemaakt. Het is pannenkoekenpudding, heet dit. Dus met die pannenkoek heb ik en met melk heb ik die pudding gemaakt. Pannenkoekpudding. Of crème brûlée zonder dat ding bovenop.